vieren Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt de week als een oor. Maar toch had ze met de Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Wat net sterk is, mat toekwezen. Paken, wij gaan skelterkocht. Kom maar, een skelter hier tocht. Nou, daar zijn we blij mee wezen. Ja, van een rommelmerk. Maar het is nog een hele mooie. Nou ja, mooi. Dat is van alles ons stikken en het stuur zit los. Ja, en daarom hebben we hem naar Douwe de Vries gebracht. Wit Pakenbol. Die man van die oud garage. Die maakt het hem weer voor us. En hij zal hem echt wat oppimpen. Oppimpen? Oppompen, zijn we bedoelen. Nee. Oppimpen. Oh. Maar het is toek van je om hem even naar Douwe te brengen. Want die is handig, ja, die kent alles. Tja, waar het net sterk is, maar toekwijzen. Wat bedoel Paken? Nou, dat het heel snoord van je is om Douwe het werk waan te laten dat je hem zelfs net kennen. En zo zeggen we dan, waar het net sterk is, maar toekwijzen. Kijk als in het verhaal van die ereme Fisk, die Salm. Verhaal? Wat voor verhaal is dat dan? Het verhaal van de Salm en de beer. Ken je hem dat net? Had ik dat nog nooit verteld? Nee. Nee? Nou, zoals ik al zei, het gaat over een salm en een beer. Je weet wel wat een salm is? Een grote visk. Correct. En een lekkere. Dat weten de beren ook. En beren binnen handige salmviskers. Je had misschien wel eens op de televisie zien. Ze rennen eindje het water in en slaan dan de visken gewoon de wal op. En dan eten ze op. Ja, dan fretten ze zijn salm op met kop en al. Ah, jakkie. Ja, Vanke, zo gaat het nou een keer in de natuur. Maar nou weer eens een keer een grauwe salm die het heel toek weer. De beer hier hem op het droge slaan en zo hem deerbieten. Waardoor raapt die salm gauw. Wat ben jou een rare kerel? Ik zoek recht naar jou ta om jou wat te vertellen en ook krijg ik een klap op een kop. Nou, als het samat, dan zie ik niet meer. De beer waard nieuwsgierig en zei... Het spiet mij van die klap. Maar ik ben bang dat jou verdrinken zou. Sorry dat ik jou wat al te bot bij het nekvel pakt ha. Maar wat wil jou mij vertellen? Nou, ik zwom eens midden in een rivier. En daar zie ik een grote sek lezen. Er zit een spoor in. En er wienen alleer van die mooie, groene dingen uitroegelen. Nog groter als jouw eigen. En blinken dat ze dienen? Oh? Ik dacht, dat koenen wel eens koudstikken wezen. Ik heb hier in de bek genomen om het jou schen te laten. Maar toen kreeg ik van jou zo'n klap op een kop. Dat het koudstik is me uit de moelen spat. Nou binnen we nog niet wiezer. Het liefste hier ik ze stik voor stik naar de kant brengen wil. Dan kunnen jou mooi sissen wat ze wurg wienen. Want jou had er verstand van, denkt mij. De beer dacht... Blinder, dit mat is al troggeer. Als ik die stomme sal net opverretten kan, dan had ik in alle gevallen een zak vol goud te pakken. Hij aaide de salmmoeder recht en zei... Dit is altijd vreun, blauwe beste salm. Jou brengen mij het goud, ik zus wat het werk is, en dan delen we dat eerlijk. Hij tilde de salm voorzichtig op en zette hem weer in de rivier.
Doeg. Maar, hoe lang als er ik wachtte? De zalm kwam net weer op. Nee, nogal wiedes. Dat wie toek van die zalm? Ja, en die beer wie onnozel. Ja, maar die had er echt wel wat van leerd. Want van die tijd af bieten de beren elke zalm die ze vangen dadelijk de kop af. Oh, Om te zien of ze een goudstik in de bek had. oh.